Deze president is niet in staat leiding te geven. Hij is niet in staat het land te besturen. Vanaf deze boterse in de politiek is gegaan in 1980 heeft hij deze samenleving verdeeld. Hij heeft het verdeeld en hij heeft geen harmonieuze ontwikkeling kunnen realiseren. Ik denk dat we allemaal als mens een vervaldatum hebben. Een vervaldatum en ik denk dat zijn tijd gekomen is. Ik denk dat hij liever inderdaad liedjes kan schrijven en Damaru vragen om ze te zingen, zoals hij aangegeven heeft. Mekaar komt op het podium. Wandatera. Wamandi. Ook to sabi faade. Futron slachtoffer. Voor een president die een soekofout naar trouwen. Maar die is she. Eigenlijk is de man dat amai she a splinter in trauma ai. Maar man is she her 80.000 hoog concessie in de EDI. Mekaar dokter Waterberg. A voorzitter voor mij. Komt op het podium. Johnny Waka. Dokter. Wat er dan kan je een beetje gaan rusten, man. Een beetje in de tuin bezig zijn. BBC voor V7. Verkiezing aan een doel. Een verkiezing aan een doel die V7. En we praten dat zakkastelen hebben doel. De verkiezing is een middel voor ons om nationale ontwikkeling te brengen. De verkiezing is een middel om ervoor te zorgen dat we poor mofina wan fukatibo. Een verkiezing is een middel voor poor slecht bestuur of goed bestuur. Een verkiezing is een doel. Een voorzitter voor PL, een padistai tjara moskobo. Amai tjare. Amai tjare. Paul Salam Somo. Harjo. Die madras heeft grond tapu. En dan maak ik engel wang. En met diepere toe. Dan nu aan tegen u. NPS. Nu maak ik nog salam wang. En dan maak ik zo'n radio wang. En met hoog hart op toe. NPS. No make no salem is some hard one. Now I'm like she'll send you one. I make my life she'll wait the boss out to. For me, I make this she out to. Aye. Then I shall. Gelukkig with an eye of bang. One face see what you can run. What? Welke einde? At the beginning. Altijd. And so, willen wij dat einde van deze periode een goed begin hebben. Een begin met een goed Suriname. En tot nu toe heb ik een goed gevoel. Het is nooit zo gekomen met mijn goed gevoel. Want met de zegen op alle niveau, op RR, naar de vol. En op DNA weer klaar ben. Wij hebben geen gouden bergen beloofd als V7. We hebben nooit gezegd er komt een treinverbinding van Paramaribo naar Brazilië. We hebben nooit gezegd dat er twee bruggen gaan komen naar Frans-Guyana en naar Guyana. We hebben nooit gezegd dat Suriname een geweldig voedselspuur zou worden. We hebben nooit beloofd dat er een treinverbinding zou komen op onverwacht naar Poelenpantje. We hebben u geen valse belofte gedaan. Wat we u beloofd hebben tot nog toe tijdens onze campagne, is dat wij dit land
dit geliefd land. Dit land dat door onze schepper zo'n prachtig land gemaakt is. En dat inmiddels afgepakt is door een kleine groep van personen. Dat wij dit land terug gaan geven aan het volk van Suriname. Het is uw land. Let's get together and feel dames en heren, dat Asorikaba, dat de overwinning hier is. Bij Aksono, raak u niet overmoedigd. Er zijn nog enkele uren. En zulk Fotaki, wij zullen niet rusten tot de laatste stem geteld is. En V7 de grote overwinnaar is van deze verkiezing. Ai! Utauroko! Utaai! Laatste stempunt op het stembureau. Uno bue, want er bestaat nog steeds gevaar. Blijf nu ook voor de telling. En wanneer de laatste stem geteld is, dan wil ik ook op Prisiri in het verkiezingscentrum voelen. Maar dat plezier gaat niet lang duren. Want wanneer in Maka zullen we direct moeten beginnen met de wederopbouw van Suriname. Go, go, go.